Zaterdag stier de Schiel in Dokkum decor voor de intocht van Sinterklaas en Sint-Pieten. Oors als vorige jaren is de intocht bij de hand van een crowdfundingactie verzet naar de joen. Om de beleving in het Schuster te verbreden, roept de organisatie op alle jaren lampje mee te nemen. Is die de intocht van vorige jaar nog herinneren? Ja. Toen weer licht, hè? Ja. Wat vond je zo leuker? Nou in het donker als Sinterklaas wat later komt of hoe die? Nou leuker. Ja? Want dan is het gezellig met deze lichtjes. Ik vind het heel leuk dat het donker was. Ja, het was wel gewoon mooi dat hij zo, ik mijn volle lachjes. Wat zit er op het verlangenlijstje? Wat was graag? Nou, ik wil graag kleien. En een kadrierk en een microfoon en nog volle meer dingen. Heb jij net als ik ook zin in vet december? Zijn de kinderen er klaar voor? Wil je mee met onze warming up, onze warming up? Want die komt aan Sint en Friends.